Jackie. Hij is echt boos op mij. Jackie, dit is niet leuk. Welkom weer bij een nieuwe video op ons kanaal. Leuk dat jullie weer kijken. We zijn onderweg naar iets toe en we zitten met z'n vier in de auto. Ja, dat gebeurt niet vaak meer. Het is wel weer vanuit de auto, dat wel. Dat wel. Maar wel met een hele andere bezetting. Ja, want wie hebben wij achterin? Onze Gio en onze Melanie. Dit kind als we 12 zijn. En dat zijn jullie ook. Ja, voor ons blijven jullie altijd onze kleintjes. Ja. We zitten in Marcel's auto en dat gebeurt dus niet meer vaak met z'n vieren. Want we zitten meestal bij Gio in de auto. Ja. Maar ja, nu hebben we een ritje ergens naartoe in Marcel's auto. We zijn op de plaats van bestemming aangekomen. Ik denk dat jullie het al raden als jullie het zien. We gaan dus naar binnen om even kijken voor een scooter voor Gio. Ik heb jullie net al laten zien dat we dus bij het scootercentrum hier zijn. Ja, wat zullen we gaan doen? Wat zou het nou zijn? Hè? Wat zou het zijn? Ja, wat zit eronder? Een paard of een... Nou, oké, daar komt het. Ik denk een fiets. Er staat hier dus iets klaar voor mij. Echt super gaaf. Ik kan het niet wachten om te zien. Ik denk het leukste is dat we hem gewoon samen hebben gaan uitpakken. En dan kan je zelf zien wat je gebouwd hebt. Is goed. Oké, okay, superleuk. Kijk eens, dit is allemaal wat spannend. Ja, kom maar. Wow. Ja, en... Hoppa! Zo! Dat is wel echt heel dik geworden. Wel gaaf, hè? Wow. Wat vind je ervan? Kijk dan, jongens. Wat ik de vorige keer ook gezegd had, van dit zou ik allemaal in het zwart doen. En... Heel vet. Wow. Echt super mooi. Mooi hoor. Ja, we hebben het ook mat zwart. Nou. De wieldopjes ook zwart geworden. Ja. Het zadel. Goed, heb ik een auto gekocht. Ja. Ja. Maar kijk wat een prachtig zadel dit. Het is echt heel anders dan wat erop zat toen. Ja, ja. Geweldig joh. Met een zwart randje. Mooie stuurschakelaar is nu ook zwart. Dus hij is nu echt gewoon helemaal. Kijk nou, hoe leuk. Dus als we aan de achterkant kijken. Deze hebben we in dezelfde kleur gemaakt als je velgen. Ja. Kijk nu hoe leuk het eruit ziet. Theo die heeft zijn scooter dus overhandigd gekregen en kijk eens van de leuke scooters hier ook allemaal staan. Cool. Het is echt super. Melanie heeft er ook wel eentje uitgezocht. Nee, deze. Die vindt die bruin heel mooi. Mooi, het zadeltje. Ja. Hele mooie scooter ook. De scooter die wordt nu naar beneden gebracht. Nou, daar komt hij hoor. De eerste meters op de scooter. Doe maar niet. Oh. En je knipperlicht eraan. Wauw, is echt zo gaaf die verlichting. En hoe rijdt hij? Ja, zo. Hij ook zit te rijden. Nee. Nee, dat. Ja, kom op. Jawel, jij moet ook een stukje rijden. Nee, ik heb nog nooit scooter gereden. Jawel, kom. Met z'n tweeën, daar gaan ze. Hij is zo blij. Hij is zo blij. Hoppa. Ja, heel goed. Superleuk. We zijn weer thuis. Het is inmiddels 1:05. We hebben een after wrap party gehad van de film. Dus dat we allemaal nog even gezellig bij elkaar zijn gekomen. Was super gezellig in Amsterdam. En ik heb hier een kat die constant maar loopt bij jou. Omdat hij nu nog naar buiten wil. Maar dat doen we niet meer. Morgen gaat hij pas weer naar buiten. Zoals ik al zei, was super gezellig. We gaan nu lekker slapen. En dan hebben we morgen weer een nieuwe dag. Zo, goedemorgen. Het is weer een volgende dag. Het is vandaag dinsdag. Ik ben een beetje aan het opruimen. Want we hebben zoveel spullen in huis. Die eigenlijk ook nog van vroeger zijn. Maar ook een hoop boeken, een hoop spelletjes. En meestal breng ik dat altijd naar de kringloopwinkel. Goed voor goed heet dat hier bij ons. En wat ik nu heb gevonden is wel leuk. Dat zijn allemaal oude borduurpakketten. Ik heb zelf vroeger geborduurd. Mel, ik ben even bezig. Ik heb het zelf vroeger allemaal geborduurd. Toen de kinderen klein waren. Daar heb ik allemaal schilderijen van gemaakt. Die hingen dan in hun kamer. Hier Vera de Muis. Heel alfabet van Vera de Muis. Dat ga ik dadelijk allemaal wegbrengen. En misschien dat de mensen er daar nog iets aan hebben. Het zijn natuurlijk alle patronen. En er zit ook nog garen bij. Dus nou ja. Ik vond het vroeger altijd heel leuk. En ik hoop andere mensen ook nog. Nou, Melanie is er inmiddels ook. Die liepen dus net... Die liepen dus net doorheen te gillen. Oh. Nou, je was net boven. Die gaat dadelijk naar Jorn. En Marcel die is weer op de kapsalon. Gio die had vandaag weer opname. En ja, ik ben weer in het huis aan het rommelen. Ik ben nog steeds thuis. We hebben even de deur opengezet omdat het zo warm is binnen.
Maar kijk eens wat er binnenkomt. Een mooie vlinder in huis. Maar ik ga hem redden. Ik ga hem buiten laten. Want vind ik zielig. Die hoort niet in huis natuurlijk. Nou, we zijn dus nog even bezig met het vangen van de vlinder. Ik wil hem graag weer naar buiten hebben, want ik vind het zo zielig. Nee, Melanie probeert het nu even. Shit, hij gaat er wel onder. Oh. Inmiddels ben ik weer thuis. Ik heb het vuil weggebracht, ik heb boodschappen gedaan. Nou ja, die spulletjes gebracht naar Goed voor Goed, zoals het hier heet, wat ik al zei. Daar waren ze heel erg blij mee. Ik denk, ik ga heel eventjes in de tuin zitten. Even tijd voor mezelf. Het stinkt enorm hier buiten. De boeren die zijn hier dus aan het mesten. Blijkbaar zit dat dus in de lucht en is het met de wind dus overal heen gewaaid. Heel mijn auto zit onder, maar ook heel de tuin. Echt heel vies. Heel de vloer ligt onder. Poesje ligt daar lekker te slapen. En daar, alle tegels zien er zwart uit. Eigenlijk hebben allemaal planten en het gras achter ook weer mest gehad, maar... Het is niet zo fijn dat het allemaal op je tegels komt, want het moeten we allemaal weer schoonmaken. Nou, Marcel is inmiddels thuis gekomen en hij is gelijk weer de tuin aan het schoonmaken. Dus ik hoop dat het helpt. Hij heeft zijn Project Geo shirt aan, kan ook nog steeds geen afscheid nemen. En mijn crocs die hier in lelijk. Ja, maar ze lopen wel lekker. Ja, ik vind ze wel hoor. Ja, toch? Waarom? Daar gaan we er niet voor. Nee, vind ik ook. De tuin vind ik het prima. Ik ga er niet mee boodschappen. Nee, toch? Maar zo is het lekker. Maar hoe vind je het nu? Wat? Nou, dat Project Geo afgelopen is. Afkikken. Afkikken, hè? Afkikken. Ja, ja, je hebt vandaag alweer gewerkt natuurlijk. Nee, misschien maar... gedaan. Ik kan nog steeds geen afscheid nemen. Ik vind het zo moeilijk. Ja. Mis je iedereen zo? Jij ja, ook? Zo. Ja, nee, absoluut. Maar ik heb het nu inderdaad weer heel druk. Ik heb vandaag heel druk gewerkt. En dan kom ik thuis en dan zie ik... Nou ja, dat heb je al laten zien of niet? Ja, heb ik al laten zien. Ja, het is één zootje. Ik had het natuurlijk ook al op kunnen ruimen, maar nee, ik heb weer andere dingen gehad. Jij ligt alleen maar lang uit op de bank. Ja, ik lig alleen maar lang uit op de bank of in de zon en ik doe verder niks. Ik ben gewoon een beetje high class, hè? Nee hoor, maar ik doe ook genoeg dingen. Ja. Wat zei je nog? Anders had ik ook geen schone onderbroeken. Nee, hè, inderdaad. Dat doe jij allemaal weer. Netjes. Dan had je alleen maar onderbroeken met die sporen erin. Nou, gat. Maar goed, dat nee, maar dingen doe ik je dus doet genoeg van Rijfie. Ja, hè? Ja. Ja, vind ik ook. We vullen elkaar aan. Goedemorgen, het is weer een nieuwe dag. En we gaan vandaag weer voor de nagels. Het is vandaag woensdag. We gaan weer kijken wat voor nagels we dit keer gaan nemen. Lee is weer een mooie creatie aan het maken bij Melanie. Marmer. Echt een kunstwerkje hoor, om dat te doen. Mijn nagels zijn al klaar. Ik heb Baby Boom met chroom eroverheen. Dus mooi glanzend. Heel mooi, Mel. Ja, hè? Ja. Ben je er blij mee? Nee. Altijd. De nageltjes zitten er weer op. We zijn weer helemaal blij. We gaan nu even kijken of we naar of de kapsalon gaan of naar huis. Het is dus de zaak geworden waar we naartoe gaan of zijn gegaan. Melanie die gaat dus de haar laten verven door de papje. Door papa Marcel. Hi. Hey. Hallo. We gaan haar even doen inderdaad. Ja. Pornoblond. Pornoblond? Nee hoor, maar de haar moet wel weer een beetje bijgewerkt worden. Dus dat gaat nu gebeuren. Zo, Melanie, hoe voelt het nou om gewassen te worden door je vader? Hé, zei je wat? Ze valt helemaal in slaap. Lekker gemasseerd. Toen ze baby was, deed ik het ook. Ja, hè? Lekker is dat, hè? Ja. Gemasseerd te worden. Inmiddels zijn we weer 2 dagen verder. Het is vandaag vrijdag. Ik heb vandaag mijn haar maar weer eens in de krul gedaan. Ik ga straks even met mijn moeder naar Blijdorp, want die heeft speciale kaarten. En vroeg of ik met haar mee ging, dus daar ga ik dadelijk naartoe. Gisteren heb ik dus geëdit, de video die jullie alweer gezien hebben denk ik, want deze komt weer daarna. Daar ben ik nog niet zo heel snel in, dus ik doe mijn best. Maar vandaar dat ik eigenlijk gisteren ook niet meer gefilmd heb. Ik stap nu in mijn auto en zoals ik al zei ga ik nu naar Rotterdam, naar Blijdorp. We zijn aangekomen bij Blijdorp, maar kijk eens wat er gelijk langs mijn benen loopt. Ja. Hallo meisje. Hey. Ben je meisje of jongetje? Hey poesje. Een lapjeskat. Ik trek ze denk ik aan, de katten. Nou, mijn moedertje is er ook weer bij. Ja, zelf maar blij door. Lekker beestjes kijken. Nou, lekker. Ze hebben gelijk een lekker boterhammetje meegenomen. Een sandwich. Lekker hoor, man. Ja, hè? Ja. Ja. Lekker. Heerlijk, we hebben nog niet gegeten. En daar is de ingang. Dus we lopen nu naar de ingang. Maar toe, hè?
Ik moet even iets vertellen. Dit is echt weer iets voor mijn moeder. Gelukkig zijn we binnen, maar bij de controle bleek dus dat de kaartjes alleen geldig waren voor gisteren. Dus we mochten eigenlijk niet naar binnen. Maar goed, die dame aan de ingang was zo lief dat ze ons toch doorgelaten heeft. Dus ze had niet goed gekeken. We lopen nu het Oceanium in, hè? Zo heet het toch? En hier heb je al die vissen. Daar lopen de ringstaartaapjes los. Dus ze mogen ook echt los rondlopen. En dat vind ik altijd wel fijn dat ze een beetje de ruimte hebben in een dierentuin. Nee. Kijk nou hoe dichtbij. Oh, zo grappig. Mag ze niet aanraken, niet aaien, maar het is echt heel dichtbij. Hier zijn mijn voeten en hier is hij. Ah, leuk. Ja. We zijn nu in het Antarctica-verblijf en hier heb je poolvosjes, ijsberen, een zeearend. We zijn heel even gaan zitten. We hebben een blikje drinken meegenomen en we hebben dorst. Dus we gaan even gezellig op een bankje zitten in het Antarctica-verblijf. We zijn nu bij de ijsbeer. Zoals jullie dus net zagen lopen we bij de hyena's. We hebben ze natuurlijk in Afrika gezien. Toen zaten ze bij ons net buiten de tent. Toen hoorden we ze lachen. Als we s'avonds naar de tent liepen zagen we al die oogjes. Dat is wel mooi om te zien. En als je het dan nu weer zo ziet, dan vind ik het wel moeilijk en zielig eigenlijk. We zijn nu in het binnenverblijf. We hebben de giraffen dus gevonden. En hierachter staan ze. Ook een heel kleintje. Echt super leuk. En achter mij ligt dus nu een hele grote krokodil. Mam, enge. Kijk die kop. Die tanden en die nagels. Jeetje. Ja, die moet je denk ik maar niet in je hot tub of in je bad tegenkomen. Met die scherpe tanden. Inmiddels is het al heel erg donker en het is 10:30. We hebben tot 10 uur zeker in Blijdorp gelopen. Ja. Dat was hartstikke leuk. Ook s'avonds in het donker. Wel spannend. Het is wel echt aan te raden om inderdaad een keer een dagje erheen te gaan. Ja, zeker s'avonds ook. Ik weet niet of het altijd s'avonds open alleen, is. Want jij had speciale kaartjes nu gekocht. Vandaag weer een nieuwe dag. Het is vandaag zaterdag. Ik ga zo weg, want ik ga naar Gio toe. We gaan even kijken voor wat meubeltjes in zijn huis nog. Maar ik moet heel eventjes deze poes laten zien. Want die is vandaag jarig. Kiara. Hallo? Pootjes over de gezicht.
Gefeliciteerd, wijfje. Ze is 15 jaar geworden. Dat is best wel al een leuke leeftijd. We hebben vroeger ook katten gehad en die zijn 18 jaar geworden. Dus ik hoop zeker dat zij ook nog zo oud wordt. Ik heb iemand opgehaald. Hi. Hi, en we zitten weer een keertje in mijn auto. In jouw waggie. In mijn waggie. Ja, lekker waggie, hè? Ja. Ja, toch? We zitten nog steeds in de auto. Is het lekker, Gio? Mm-hmm. We moesten eerst eventjes langs de Mac. Sorry. Die had zo'n honger. Niet mijn idee, want ik had anders wel een lekker broodje genomen. Dit gaat iets sneller. Veel weer tijd, hè? We zijn de eerste winkel binnengekomen en we zien gelijk een prachtig dressoir. Deze. Ja, hij ziet er echt super mooi uit. En je kan ook de kleuren zelf nog samenstellen. Ja, we hebben hier zwart. Ja. Een soort van lavanja heeft het. En dit. De kleur hadden we nog even geheim. Wat zei je? De kleur hadden we nog even geheim. Ja, hè? Maar hij is wel heel erg mooi. Ja. Dat is ook wat. De eerste, beste waar we binnenlopen. Ja. Ogen er ook gelijk van op. Ja, heel strak. We gaan nu nog even verder de winkel in, want er is nog veel meer te zien natuurlijk. We zijn eigenlijk voor een dressoir aan het kijken, maar Gio... Maar ik zie schilderijen, want ik had wel gezegd dat ik ook schilderijen wilde doen. Ja, dat is waar. Maar dat is ook wel leuk, een beetje kleur in je huis. Ja. Deze vind ik echt super mooi. Ja. Jullie zullen hem wel in Gio's video al gezien hebben. Echt heel veel kleur erin. Ja, aan de ene kant ook weer niet echt kleur. Maar... Nee, niet te veel, maar gewoon... Het is een opvallend ding, maar het is gewoon geel, een beetje wit en toch een beetje dat oranje erdoorheen. Dat is een beetje dat contrast. Ja, maar ook het industriële wat heel mooi bij je huis past. Ja. En deze is ook wel heel erg leuk. Die vrouw, maar die heeft iets minder kleur. Maar het is wel een heel mooi schilderij ook, toch? Ja. Zeker. Gio is geslaagd. Ik ben geslaagd. Ja. Niet voor school. Nee. Maar voor mijn meubels. Maar wel voor zijn meubels. En het is echt super mooi geworden. Ja, ik kan het nu nog niet laten zien. Het duurt nog even voor het geleverd wordt. En dat is heel moeilijk natuurlijk, hè, Gio? Fucking lang. Ja. Maar het is wel heel erg mooi. Inmiddels ben ik weer thuis. Ik heb Gio afgezet thuis. Die is gewoon lekker naar boven gegaan. Ik ben doorgereden naar huis. Marcel is ook weer thuis. Hij schat. Hi. En die zit een hele mooie serie te kijken. Zoals jullie weten zijn wij gek van katten. Dit zijn even hele andere katten. Deze familie jachtluipaarden is onrustig. Er zijn allemaal verschillende. Dit zijn nu de jachtluipaard, net de links. Ja, het zijn dus allemaal verschillende katten. De jachtluipaard, de links. En je had er nog eentje in de sneeuw, was dat de links? Ja. Maar het zijn zo mooi. En zulke mooie beelden om te zien. Dus daar kijken we graag naar. Ik ga eventjes iemand een kusje geven. En die komt weer thuis wonen. Ja, daar ligt hij. Nee, hoe kan dat? Nee. Hoe kan dat? Ik was bijna te slapen. Ik wil je een kusje geven. Uitrusten, schatje. Hey, ik ben zo blij dat ik hem zo voor. Oh. Nee, je komt toch hier, hè, weer? Hey, dit bed ligt best wel lekker, toch? Hij komt hier weer, hoor. Ja, we weten allemaal dat jullie dat niet serieus bedoelen. Nee. Oh. Ik mis je playbuttons aan de muur. Ja, weet je waar die zijn? Nou. Zijn eigen os zo. Oh, mijn eigen os. Maar daarentegen vinden we het wel gezellig als hij af en toe een nachtje hier kan blijven slapen. Ja. Dus altijd. In zijn eigen bed staat er nog. Ja. En dan kan ik hem een lekker nachtkusje geven. Nee. Nou, welterusten. Goedemorgen, het is vandaag zondag en we hebben een heel huis vol. Gio die heeft gezellig een nachtje hier geslapen en dat vind ik helemaal leuk. Ja, jij ook leuk, hè? Ja! Ik heb natuurlijk lekker ontbijtje gemaakt, maar daar is Melanie en we hebben Gio en Marcel. Ja. Ja. En de poes? Oh, Willemse? Oh nee. Voilà. Ja, dat giet waarschijnlijk een nijn of zo. Oh. We zijn dus weer een keer compleet als gezin op een ochtend. En we hebben lekker, zoals ik al zei, ontbeten. Dus het is heel gezellig in Huizen Latooi vandaag. Dat is het altijd wel, maar ja, ik vind het wel heel erg leuk dat we nu weer een keer compleet zijn. Gio is gelijk weer bezig met de kat. Nou. Oh. Ja, maar hij laat het altijd toe bij Gio. Dat is zo gek. Hey, hoe vond je het om weer een nachtje thuis te slapen, Gio? Ja, leuk. Ja? Leuk? Blijf je nog een nachtje slapen? Nee. Nee? Waarom niet? Ik ga toch aan mijn eigen poezen. Oh. Hey, Jackie. Hij is erg boos op mij. Jackie, dat is niet leuk. Met je kop. Gio die is weg. Melanie die is naar een concert van Pink. Ze is uitgenodigd. Dus dat is wel super leuk natuurlijk. Misschien dat Gio vanmiddag nog even langskomt. Wij vinden het wel gezellig. Poesje ook, hè? Hi filmster.
Een echte filmster, hè? Aladdin heeft namelijk ook een rol in Project Geo. Ik denk dat jullie dat wel al wisten. Ik loop nu naar buiten en onze badmeester, die gaat net zitten. Ja. Een keer op de dag. Ja, hè? Doen we normaal nooit overdag. Niet veel, nee. Nee. Heerlijk, maar het is nu zondag, dus nu hebben we er tijd voor. Baddag. We gaan lekker in de hot tub. We gaan dus lekker even bubbelen en even relaxen. Lekker ontspannen even, is ook wel eens nodig, hè? Ik moet wat harder praten. Ja. Door de jets. Want we hebben lekker jets. En dat is heerlijk voor je spieren en voor je rug en ja, eigenlijk voor alles. Dus het is lekker ontspannen voor op de zondag zo. Goedemorgen. Zoals jullie zien zitten we in de auto. Het is vandaag maandag. En ja, bij deze wil ik ook eigenlijk, of willen wij ook eigenlijk, de vlog afsluiten. We zijn onderweg ergens naartoe. Maar dat kunnen jullie natuurlijk weer zien in de volgende video. Heel erg bedankt voor het kijken. En doe nog even het blauwe duimpje omhoog. En zo. Dat was een hobbeltje in de weg. Dat was een hobbeltje in de weg. Laat even in de reacties weten wat jullie van de video vonden. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, weer een hobbel. Doe dat dan ook nog even. En dan zie ik jullie bij de volgende video. En daar zien jullie weer waar we op weg naartoe zijn. Tot de volgende video. Doei! Doei, doei.